jij alleen, ja, en toch zijn jullie altijd met z'n tweeën. Ja, we blijven ook altijd met z'n tweeën. We zingen ook om en om naar elkaar. Hè. Zij zingt jij alleen en dan zet ik de tijd weer eens een keer stil. Maar het is, ja, we blijven gewoon een duo. Wij blijven lekker met elkaar. Mensen vragen wel eens, in welk veld is dat opgenomen? Dat is in Duitsland, ergens aan de Moezel. Wij waren ook heel verrast toen we daar kwamen. Maar die kleuren die zijn zo mooi. Dat was eigenlijk ook het moest zomers worden en mooi. Dat is geen liedje van het album, nee. Het is helemaal een splinternieuwe. En we zijn er weer met de nieuwe dingen zijn we alweer bezig. Dus ja, nee, het is niet van het album, nee. Ja, wel van een album, hè. Het was weer gewoon ons tweede album. Ons debuutalbum heeft leuk gedaan, Duizenden Dromen. En ja, meteen maar weer gedacht van we gaan een nieuwe single opnemen. En er wordt ook meteen weer een single die dadelijk op het album gaat komen. In september gaan we alweer 3 nieuwe nummers erbij zingen. Dus ja, er staat nog genoeg op stapel. Ja, we hebben hele goede ideeën voor het volgende album. We hebben eigenlijk op dit moment denk ik vooral getracht, en ik denk dat het ook gelukt is, mooie muziek gemaakt. Vooral radioplaten. Maar op het nieuwe album gaan echt wel een aantal nummers komen waarvan je zegt van oh gezellig, dat is een café-nummer of gezellig te draaien in een feesttent. Of ons natuurlijk te boeken in een feesttent, want dat is wel natuurlijk zo belangrijk. Ja, inderdaad, zelfs nog net toen we hier kwamen. We weten dat jullie Chris en Willian zijn, maar we weten alleen niet wie is Chris en wie is Willian. Dus ik zal het nog één keer uitleggen. Ik ben Chris. Oh nee. Ik ben Chris, dat is Willian. Chris en Willian. En als mensen meer informatie willen, dan kunnen ze waar terecht? Bij chrisenwilliam.nl of chrisenwilliam.huis.nl of bij TV Oranje staan we ook heel vaak op de site. Ze zijn gewoon overal te vinden.